Je bent de oprichter, de man achter Trans Amsterdam. Wat is Trans Amsterdam? Hè? Trans Amsterdam zijn we begonnen in 2014. En eigenlijk was dat naar aanleiding van de Trans Pride. Omdat we wilden transgenders meer zichtbaar laten maken in de Pride. Dat hebben we dan 5 jaar gedaan. En Trans Amsterdam is een kunst, cultuur, lifestyle organisatie. Hoe kom jij daar zo bij? Ik ben zelf een transman. Oh, je bent een transman? Ik ben een transman en een transvrouw. Ik ben dus van meisje naar jongen, als je het makkelijk wil. En dan word je de transformatie naar de man. Dat is ook het onthouden. Eerst het bruggetje. Ja, nou, je wordt het niet. Je bent het natuurlijk al. Maar dan moet het nog... In transitie gaan. Dus. En ik vond dat tijdens... Ja, ik zag tijdens de Pride... Trans Pride zag ik dat er heel veel talenten was. Heel veel dichters, maar ook jonge kunstenaars die heel verlegen zijn en dan toch iets... En dan als ze op een podium staan, dan komen ze helemaal tot bloei. Toen hebben wij gezegd met het bestuur, nou laten wij daar dan een kunst, cultuur, lifestyle organisatie van maken. En gaan werken aan talent ontwikkelen. Dus echt kunstenaars zoeken, een podium bieden, workshops aanbieden. Festivals organiseren, themabijeenkomsten. En hoe lang doe je dat nu? Vanaf 2014. Oké. Okay. Er is iets met een vlag. Ja. Naast de regenboogvlag, die was niet flets genoeg. Nee, dit is flauw. Nee, kijk, de transvlag bestaat 20 jaar maandag. Oh. Die is door Monica Helms in 1999 ontworpen. Zij vond dat er voor de transgemeenschap, ja, de regenboogvlag, maar ze wilde toch iets voor de transgemeenschap, een eigen vlag creëren. Dat heeft ze dan 20 jaar geleden gedaan. En ik hou heel erg van historie, dus ik vind het ook een mooi verhaal. Dat iemand, noem het op zijn zolderkamertje, zoiets bedenkt en dat zo'n vlag internationaal bekendheid krijgt. Kijk, in Amsterdam, Nederland is iets... sinds 2014 een beetje bekend, maar hij was nog niet zo bekend. Dus hij mag wat bekender worden. Dus vandaag hebben we, dan mag ik dat binnen het Lloyd, een evenement organiseren met allemaal artiesten. We hadden zelfs Willy Elhorst, dat is een predikant voor LGBT-zaken. Die heeft een ritueel, inwijdingsritueel georganiseerd samen met ons. Een inwijdingsritueel? Een transvlaggen inwijdingsritueel. Oh. En, die is ook van alle markten thuis, ja, hè? Ja. En verder hebben we allemaal artiesten, een rapper, een dichter. We hebben een transvlaggedans is opgevoerd geweest vandaag. En verder zijn er allemaal mensen overal vandaan. Er was een trans uit Griekenland, die is op vakantie. Die komt langs, mensen uit Rusland, Iran, Irak, Marokko, overal vandaan. Dat is mogelijk, hè? En het is een feest om daarnaar te mogen kijken. En ik ben altijd erg trots... als mensen dus hun talenten laten zien. Omdat je ziet hoeveel kracht en talent er in die community zit. Ja, ik zie het meer als een soort speelsymbool voor de transgemeenschap. Want we hadden dus de Trans Pride Walk in Oost tijdens de Pride. En dan nemen we allemaal vlaggetjes mee. En dan zie je hoe blij die kinderen ervan zijn. Je bedoelt de kinderen langs de kant? De kinderen langs de kant, die zijn allemaal blij. Die zien die transvlag, ze zijn allemaal blij om hem te zien. Ja. Wat een verrassing, zeg, bekend gezicht. Ja? Ik zag jou in Oost, in een flits, in een ooghoek. Oh ja, goed, die voert een act op. Maar het is meer dan een act, begrijp ik. Het is meer dan een act, ja. Kan je iets vertellen? Ja, wie heb ik in beeld nu? Marvi. En ik ben 2 jaar geleden ben ik in transitie gegaan. En dat is natuurlijk een soort van rollercoaster waar je doorheen gaat. Van doe ik het wel, doe ik het niet. Weet je, ik was 53 toen ik ermee begon. Dus het is natuurlijk niet heel erg jong. Dus toch even een ding. Uiteindelijk heb ik toch besloten om het wel te doen. Het speelt heel lang. Als ik terugkijk, als ik terugdenk, dan heeft dit echt... Dan is dit al sinds mijn kinderjaren is dit al aan de gang. Ja.
Zeker toen ik jong was, dan echt jong, weet je, lagere schoolleeftijd, zeg maar. Toen had ik überhaupt niet het gevoel dat ik een jongetje was. Toen dacht ik van, ik ben een meisje en ik trok meisjeskleren aan en dat soort dingen. Mm. En op een gegeven moment kom je in de puberteit en dan is het ineens niet leuk meer. Dan vindt de familie het niet leuk meer en dan vinden mensen op straat het niet leuk meer en op school vinden ze het niet leuk meer. Dus dan ga je als jongen, later als man, ga je gedragen. Ja. En dat heb ik best lang vol weten te houden. Maar uiteindelijk is het... is dat gevoel dat je het niet bent en dat je anders wil zijn, of dat je wil zijn wie je eigenlijk bent, is zo sterk dat je denkt, ja, fuck it, dan ben ik 53, maar ik ga het wel doen. Nee, nooit te laat. Nooit te laat, nee. Want je hebt ook een tijdje in een toneelgezelschap gezeten. Klopt, ja. Maar dan heb je toch nooit volgens mij de behoefte gehad om een vrouwenrol te spelen. Nee, dat niet. Je speelt natuurlijk ook geen vrouw, maar bij wijze van spreken. Nee, en ik heb wel heel lang drag gedaan, omdat ik daarin wel het gevoel had dat ik iets kwijt kon. Maar het was niet genoeg, op de een of andere manier. Of het was een soort aanloopje naar wie ik nu ben. Ja. Zeg, zit je nog steeds in het televisieproductiewerk? Ik doe nog steeds televisiewerk. En als ik vragen mag, hoe reageerden ze hier achter? Want je werkt hier achter het Lloyd Hotel. Ja. Bij de firma die daar hun kantoor houdt. Nou, dat is heel gek. Ik dacht, daar komt natuurlijk enorme weerstand als ik ineens van man naar vrouw ga. Maar dat was helemaal niet zo. Ben je van de een op de andere dag, dacht je van, ik trek nu een leuke rol aan? 1 januari. Ik heb wel iedereen gewaarschuwd per mail. Maar per 1 januari ben ik overgegaan van man naar vrouw. Ja. Althans voor de buitenwereld, laat ik het zo zeggen. En dat was eigenlijk, dat ging eigenlijk heel gemakkelijk. Dat is heel raar. Als je denkt, van, ik krijg nu heel veel weerstand. Je gaat alles bedenken, alle scenario's. Denk je van, oké, dan ga ik dit zeggen, dat zeggen, dat zeggen. En dat komt dan helemaal niet. Wat mij opvalt trouwens, dat je praat toch hetzelfde. Ja? Ja, je klinkt nog als zoals ik je dus de laatste keer dan heb meegemaakt. Ja. Dus ja. In die zin, je bent niet opeens anders gaan praten. Ja, misschien door gebruik van hormonen. Je stem gaat iets omhoog. Beetje. Door gebruik van hormonen gaat je stem iets omhoog. Maar het is niet zo van... Ja, de gezichtsuitdrukking zit natuurlijk ook nog in, omdat ik jou het plaatje heb wel ergens voor me uit het verleden. En daarom was het zo verrassend eigenlijk. En dan vind ik het zo hartstikke leuk dat u hier even op de bank zit. Ja, ja, het is lang geleden, ja. Miss Leather. Miss Leather Nederland, ja, de allereerste. Ja, wat kon Miss Leather nou op een vlaggenfeest doen? Wat ik op een vlaggenfeest kon doen, dat is eigenlijk heel makkelijk. Ik vind het zo belangrijk dat de community weet dat niet iedereen als vrouw of als man geboren wordt. En dat misschien wel wil zijn. Of dat iemand niet weet. Of misschien zit je er wel tussenin. En iedereen is eigenlijk gewoon mens. En dat is het allerbelangrijkste. En daarom vind ik de transvlaggendag zo belangrijk. En toen dacht ik van ja, als Miss Leather Nederland. Voor de kink community en de fetish community. Maar dan sta ik dus ook voor de vrouwen en de mannen. Die dus gewoon in een ander lijf geboren zijn. Ja, want als je de status hebt van Miss Leather in dit geval. Ja? Dan heb je ook een missie. Ik heb daar een hoort een opdracht bij, hè? Er hoort geen opdracht bij. Je mag zelf bepalen wat de opdracht is. Je mag jezelf een opdracht geven dan. Ja, nou, mijn opdracht is om mensen te connecten en lief te zijn voor iedereen. Om mensen te verbinden. En dat kan ik natuurlijk ook gewoon doen met de transgender community. Want heel vaak binnen de homo community worden ze nog wel eens buitengesloten. Hè? En hoe reageren ze dan? Want je ziet er toch, toch best opwindend uit. Mag ik het zeggen? Ja, nou ja. Ik kwam binnen met een trui aan, expres, omdat ik dacht, ik bedek mezelf. Ja. En toen kreeg ik als eerste horen van, lieve schat, je bent Miss Leather, laat jezelf zien. Ja. Je bent prachtig, laat zien aan ons wie jij bent en waar jij voor staat. Dus doe uit de trui en shine. Heb je al op moeten treden? Ja, we zijn eigenlijk net klaar. Oh, je bent klaar? We zijn klaar met de Trans Vlag Day voor dit keer. Oh, maar het officiële programma is afgesloten. Ja, het officiële programma is afgelopen, ja. En wat hield dat officiële programma in? Het officiële programma hield in dat we vandaag vierden dat de transvlag zoveel jaar bestond. 20 jaar geloof ik. 20 jaar, inderdaad. En dat hebben we eigenlijk gedaan heel feestelijk hier in het Lloyd Hotel. Samen met Trans Amsterdam en iedereen die erbij wilde zijn. En ook veel mensen van buitenland, begreep ik. Heel veel mensen. Het was echt... Leeft dat zo, zo'n vlag? Ik denk, we zijn helemaal verbaasd. Zo'n vlag dat dat zo leeft. Hoe komt dat, denk je? Ja, ik heb eerlijk gezegd geen idee. Want ik hoor verschillende verhalen. Ik hoor mensen die niet eens weten dat deze vlag bestaat. Maar ik hoor ook vaak van mensen die zeggen van... Wat fantastisch. En ik wist dat dit was. En ik ben speciaal hiervoor gekomen van alle hoeken, vanuit alle hoeken van Nederland. Dus... Ja, dat is heel, heel verschillend. Ja. Nou, heb jij die vlag ook nog wat ze in Amerika en ook in Friesland doen? Dat zijn twee verschillende
richtingen, dan maken ze van de vlag een kledingstuk. Ja, dat mag. Dat mag, van zo'n vlag mag dat blijkbaar, want de rode voor blauwe vlag zijn dat niet te mogen. Hè? Nou, ik heb... Van onze nationale vlag, of heb je... Officieel heb ik geen toestemming gevraagd. Je hebt het gewoon gedaan. Ik heb het gewoon gedaan. Ja. Waarom niet? En je hebt ook de make-uppers ook in de... In de transkleuren, ja, inderdaad. Ja. Volle support. Ja. Zeg, hoe sta je zelf in het hele trans gebeuren? Nou, ik ben zelf geen trans. Ik ben wel ooit begonnen aan het proces. Uiteindelijk toch gestopt. Omdat het voor mij toch later bleek niet uitmaakte hoe ik me identificeerde. Sorry. En ik woon nu al 5 jaar samen met mijn lieve vriend hier in Amsterdam. En ik ben heel gelukkig. Ja. En die outfit die je nu hebt, ik neem aan dat dat niet je dagelijkse dracht is, deze klederdracht. Outfit? Nee, heb je? Nee. Het hoofd met je... ja. En de rest erbij. Is het voor speciale gelegenheden? Jazeker. Dan... Jazeker. Ja. Ik ben nog maar net begonnen eigenlijk in de track scene. Maar wat doe je in het dagelijks leven? In het dagelijks leven ben ik VM'er van de Bijkorf. Dus ik maak de etalages, zorg voor de aankleding en eigenlijk dat allemaal. Ja, kunnen we nog even terugkijken naar Pride Oost. Ja. Hoe belangrijk is het eigenlijk dat zo'n heel trans element wordt toegevoegd aan zo'n buurtfeest? Nou, ik persoonlijk vind het heel belangrijk. Ik vind het sowieso belangrijk dat de Pride er is. Maar het feit dat de trans zichtbaar wordt gemaakt, dat geldt eigenlijk met elke factor van LGBT+ community. Het moet allemaal zichtbaar worden, weet je, no matter what. En ik heb gekozen om me extra in te zetten voor de trans community. Mm-hmm. Maar dat houdt niet in dat ik niet trots ben op het feit dat ik gay ben. Of dat ik niet trots ben op het feit dat er mensen op beide geslachten vallen. Of op geen enkele. Dus eigenlijk komt dat zo uit. Ja. En die waaier, dat is een transwaaier? Ja, zeker. Die bestaan ook gewoon? Of heb je die zelf? Nee, deze bestaan gewoon. En zijn tegenwoordig te verkrijgen bij Pinkpoint onder andere. Ja, ja, en het is nog belangrijk, begrijp ik. Ja, het is heel belangrijk. Zeker bij dit soort eventen benadruk ik het extra hoe belangrijk het is naast de regenboogvlag dat er ook een transvlag komt te hangen.